Welkom bij weer een nieuwe aflevering van Jago Ontdekt. Ben jij ook zo benieuwd wie er vandaag weer te gast is? Luister dan snel verder en ontdek het bij Jago Ontdekt. Hey, leuk dat je kijkt naar een nieuwe aflevering van Jago Ontdekt. Vandaag, Hoesin Bezaai. Zeg ik het goed? Ja, helemaal goed. Oud voetballer van onder meer Sparta Rotterdam. Klopt. Even kijken of ik er doorheen kom. Ja, hè. Ben benieuwd. Haarlem. Eerst op Os. Eerst op Os en dan, toen naar Haarlem. Ja, heel ja. Goed. Heel goed. Gelijk verbeterd. Ja. Hey, welkom. Leuk dat je er bent. Leuk dat je hier wil zijn. We gaan het hebben over jouw voetbalverleden. Natuurlijk wat je nu allemaal aan het doen bent. Ja. En we beginnen met een kort vragenrondje. Hoesin Bezaai, die kijkt met plezier terug op zijn profvoetbal. Ja, zeker. Ja, nou, absoluut. Hele mooie tijd, veel mooie dingen meegemaakt. Het heeft me gevormd tot wie ik ben, dus nee, zeker. En ja, Hoesin Bezaai, die doet alles met 200% inzet. Ja, nee, 100%. 100% doe ik er meer dan 200% aan. Ja, ja, nee, mooi, absoluut. Ja. En alles wat je nu doet, dat is tof wat je aan het doen bent. Ja, ik heb wel gelukkig geleerd om dingen te doen die je leuk vindt. Maar ook dat je die ook zeg maar met ja, die 200% overgave kan doen. Ik ben iemand, als ik iets niet leuk vind, doe ik het niet. Nee, dat siert ook. Ja. Siert de mens. Ja, en nee, je absoluut. Kan het zelf natuurlijk bepalen. Nee, ja, dat ook. En ik denk dat dan ook die 200% die jij net doet echt daaruit komt. Tot z'n recht komt. Ja. Hey, we gaan even beginnen en dan starten we natuurlijk meestal. Ik ga crisscross door je carrière en komen eigenlijk alle tussenweggetjes komen langs. Je bent geboren in Marokko. Ja. En je bent vroeg naar Nederland vertrokken. Hoe is jouw jeugd eigenlijk geweest? Nou, ik ben verwekt in Nederland. Ja. Toen mijn ouders op vakantie gingen mijn ouders en toen ben ik daar geboren. Ja. En als baby van 2-3 maanden. Ben je gewoon weer teruggekomen. Ja. Dus en ik ben op de Schuttenstraat in Leiden opgegroeid. Ja. Een hele leuke jeugd. Toen vertrokken naar de Merenwijk. Nou, ook wel eigenlijk een geweldige jeugd gehad. Ik was eigenlijk een heel relaxed kind. Voetballen, school. Eigenlijk helemaal geen bijzondere dingen. Hele leuke vrienden gehad, waar ik nu nog steeds mee omga. Op een gegeven moment ging ik voetballen bij Rodenburg. Voetbalde ik met Paul Montagne, die kwam uit de kooi. En toen later ging ik naar Lugdunum en daar voetbalde Tim de Cler en Sam Schildhuizen. Ja, goede vrienden toch? Tim nog steeds. Tim de Cler en Sam Schildhuizen, dat zijn mijn beste vrienden nog. En, we spreken elkaar dagelijks, we zien elkaar gelukkig regelmatig. Ja, en die jeugdvrienden, die zijn er nog steeds. En dus ik ben eigenlijk een beetje in de Merenwijk, maar ook in de kooi opgegroeid. Ja. Mooi. Dus, een hele toffe jeugd gehad. Dus niets bijzonders. En op mijn 16e, 17e werk al prof. Dus dan ben je al uit het Leidse een beetje getrokken. Ja. En dan voor mij was het toen focussen op een hele... Waar ben je begonnen, zeg maar, qua voetbal? Ik ben amateurs bij Rodenburg eigenlijk. In de jeugd. In de jeugd. Ja. En toen de overstap meteen gemaakt na een jaar of twee of zo in de jeugd naar Lugdunum. En daar heb ik het eigenlijk langs gevoetbald. Ja. Tot de B. En toen ben ik vertrokken naar UVS. En heb ik eigenlijk ook één jaartje gevoetbald. En toen werd ik eigenlijk gelijk... Weggeplukt. Weggeplukt, door Sparta. Sparta. Ja. Hoe was je tijd bij Sparta? Ja, het was toptijd. Want ik kwam daar een hele mooie periode terecht. Volgens mij speelde Sparta toen ook met de Nooiers. En de Kater was toen ook trainer. Dus er werd ook meteen volgens mij de finale gespeeld tegen PSV voor de beker. Ja. Dus ik kwam daar een hele mooie periode terecht. En, en op een gegeven moment, 2 jaar later, op mijn 18e, maakte ik mijn debuut tegen Ajax. Ja. En, wel verlies, hè? We verloren met 2-1, Maar het was voor mij natuurlijk ook wel gewoon... ik zou eigenlijk in de basis starten. Ja. Maar Steve Gozen die zei, ik ga het toch proberen. Want ik moest voor hem in de plaats. Toen was hij na 10 minuten, zei hij, het gaat niet. Toen, mocht ik meedoen. En toen dacht ik Grunkjær. Die speelde ik de wedstrijd uit. Die werd gewisseld voor Lamberto. Dus het was voor mij ook als een jong veentje meteen zo'n podium. En je leven staat dan ook meteen op zijn kop. Ja, want je komt eigenlijk een beetje ook als jongen kom je binnen. Ja. En het voetbal, het is natuurlijk ook best wel een harde wereld. Nou. Maar het vormt je wel hoe je nu bent. Ja, absoluut. En voor mij ook en misschien voor anderen is dat je natuurlijk... geen begeleiding hebt vanuit huis uit. Nee, kijk, ik kom uit een
gezin waar mijn vader gastarbeider was en mijn moeder, ja, traditionele huisvrouw. Ja. Ja, die kregen dat allemaal niet mee. Nee. Dus voor mij was het ook van, ja, je moest het een beetje zelf doen. Ja. Gelukkig was ik iemand die, ja, ook al zei, heel rustig was. En, nuchter dan. Nuchter en ja. zijn ding deed. Ja. En ja, ik had mijn school er nog naast en mijn vrienden die natuurlijk ook gewoon ja. Om je heen. Maar het was wel lastig, want je komt dan in een wereld wat heel hard is. Ja. Ja, dan moet je maar zien te redden zonder begeleiding vanuit huis. En ja, dus er had eigenlijk veel meer in kunnen zitten ja. en gezeten. Als er goede begeleiding was. En dan heb ik het ook over gewoon hele andere dingen. Weet je, een vader die met je praat, die weer ja. beslissingen voor je neemt. Ja. Nu teken je iets. Ik denk, het zal allemaal wel. Geen idee. Geen idee. Ja, je leest het en denkt, nou, het zal allemaal wel. Heel ja. naïef. Hè? Je bent een tiener. Ja. En dat is dan ook wel weer. Want hoe lang heb je bij Sparta gezeten? 8 seizoenen. 8 seizoenen? Ja. En toen vertrok ik. Want je bent een keertje weggegaan tussendoor, toch? Nee, ik of ben, je hebt 8 seizoenen daar gewoon echt... Okay. daar gevoetbald. En ja, werd elke keer verlengd het contract. We waren tevreden. Maar toen degradeerden we met Rijkaard. Ja, toen was het om financiële redenen dat wij weg moesten. Ja. En ja, toen heb ik eigenlijk een keuze gemaakt om heel snel naar een andere club te gaan. En dat was Stoppels. Ja, en achteraf had ik moeten wachten, want er waren nog meer clubs. Ja. Maar ja, dat... Dus achteraf. Ja, dat is altijd dat is het makkelijkste. Ja, en dat komt ook omdat je natuurlijk ja. in dat wereldje op een gegeven moment trainers in de competitie tegenkomen en zeggen, ja, wat doe jij hier? Ja, ja. RKC weet ik nog, Volendam. Ik zat volgens mij Twente. Twente had ook echt een bod uitgebracht. Ja, dan denk je van, jeetje, had ik maar gewoon gewacht. Ja. Maar dat weet je niet, nogmaals, omdat je geen begeleiding hebt. Nee, nee. Dus je, ja, en achteraf denk je van, nou ja, weet je, het is zo gelopen. Ja. Maar overal waar ik heb gezeten, heb ik echt mooie tijd gehad. En daarna, na 3 jaar, top Os ben ik naar Haarlem gegaan. Ja, 2 jaar had ik een contract getekend. Maar 1 jaar gevoetbald. Omdat ik toch voor mijn maatschappelijke carrière op een gegeven moment ja. ja, je gaat toch nadenken op een gegeven moment. Van, Ja, ik was 29 volgens mij. Ja. Zeg ik het goed? Ja. En 8, 29. En ik dacht van ja, ga ik nog Champions League halen? Reëel? Nee. Dus ik dacht van ja, buitenland had ik ook heel veel opties. Maar ik had net een huis gekocht. Ik was net getrouwd. Ik denk, ja, weet je, moet je dat allemaal nu achterlaten? Op je hals gaan halen. Ja, en toen dacht ik, weet je wat, ik ga mijn maatschappelijke carrière. Wat ik toen al tijdens mijn voetbalcarrière deed. Ik deed heel veel vrijwilligerswerk. Ik was eigenlijk altijd bezig om de minder bedeelden in de maatschappij een beetje een handje te helpen. Ja, ja, en dat werd eigenlijk ook mijn baan. En op een gegeven moment dacht ik van, ja, dat gaat zo goed. Wij deden topsporters en ex-topsporters inzetten als rolmodellen. Ja, we kregen steeds meer vragen, steeds meer opdrachten. En toen dacht ik van, ja, ik lever mijn contract in en toen ben ik eigenlijk... Verdwenen uit het profvoetbal, maar je bent wel natuurlijk op een leuk niveau verder gegaan. Ja. Want je hebt nog bij Terlede gezeten, bij Quick Boys. Ja, dat toen nog een keertje terug naar Terlede. Ja, nog 1 jaartje terug naar Terlede. En toen, toen ging ik naar GSC, Leidse Boys. Ja, eigenlijk afbouwen een beetje. Ja, een beetje afbouwen, maar en nu speel je nog met vrienden natuurlijk in Luuk Dunum. Zondag, dat is echt... Maar dat is gewoon ook meer gewoon voor de fun. Ja, en dat is wel... Kijk, als je natuurlijk altijd voor je carrière altijd alles hebt gegeven. Kijk, ik was wel, wel heel streed in mijn sport, weet je. Ik was altijd gewoon niet drinken, niet roken. Heb ik nooit gedaan tot de dag van vandaag niet. En ik was wel heel altijd met mijn rust bezig, met mijn sport. En ik was altijd wel gefocust. Ja, en op een gegeven moment ga je steeds lager voetballen. En dan zie je ineens allemaal hele andere dingen. Ja. En dan denk je, oh, dus ook geweldige tijd heb ik nu. Want ik voetbal nu bij de Gedunen met de veteranen. En dat is zo goud. Ja. Dat is echt dat kan ik me voorstellen. Hilarisch en geweldige gasten. En weet je, heel gemêleerd. Ja. Dat maakt het ook zo leuk. Weet je. En dus ja, het plezier die je uit het voetbal toen haalde was heel anders dan nu. Ja. En nu is het allemaal, weet je, alles kan, alles mag. En weet je, je hoeft je niet te bewijzen meer. Nee. Weet je, je hoeft ook niet de beste te zijn. En dat vind ik al wel gaaf. Je bent gewoon lekker aan het spelen. Jezelf. Ja. Ja. En dat heb je wel al die jaren gemist. Maar ik had het voor geen goud willen missen. Nee. En zeg maar hoe ik erin heb gezeten altijd. Ja, en dat was ook wel weer mooi om te zien dat je steeds lager gaat voetballen. Dat het dan ook heel anders gaat. Ja, ander leven ook. Een beetje heel ander leven. Ja, de kinderen. Hè? Ja, die gaan natuurlijk ook een hele grote rol spelen in het halen brengen. We hadden het er net eventjes achter de schermen over. Maar ja, dat is een heel geregeld. Maar mooi. Mooi. Allemaal, nee, mijn zoons voetballen allebei. En dan, dat is ook de reden waarom ik eigenlijk... Want ik voetbalde bij Lugdunum met Tim nog tot onze 41ste. Ja. En dat was de tweede klas. En eigenlijk wilde ik gewoon doorgaan. Want ik ben nog redelijk fit. En, maar mijn kinderen die voetballen bij UVS eentje en eentje bij ADO. En dan is het gewoon niet meer te doen. Nee, het is halen brengen. Halen brengen. En ze trainen op dezelfde avonden. Ja, dan dat gaat niet meer. Nee, dus ik zei tegen mijn vrouw ook, joh,
stop ermee. Het is goed zo. En ik ga lekker op de zondag alleen maar voetballen. Ja. Ja, dat wel. Want ik heb gezegd, ik ga niet stoppen met voetballen. Nee. Nou ja, daar is het spelletje ook nog te leuk voor. Ja, nee, dat kan ik nog steeds. Ik kan nog alles nog fit. Ik heb laatst nog met het eerste van zaterdag Volgdune meegedaan over wedstrijd. Ja, en dan, ja, dan komt dat fanatieke weer naar boven. Toch naar boven. Ja. Dan, ja. Hey, wat vind je van het hedendaags voetbal? Nu, dit moment. Wat vind je daarvan? Ja, weet je, ik ben niet zo'n iemand die nog eens uitgesproken mening heeft. En ik vind het altijd makkelijk om heel snel te roepen, ja, het is slecht. En, ja, iedereen ervaart zijn eigen tijd. Ja. Ik weet nog, toen wij voetbalden, had je de oudere generatie, die vond onze periode ook helemaal niks. Nee. Weet je, dus, en zo zit ik niet in elkaar. Ik bedoel, ja, het voetbal is gewoon heel snel. Het is heel anders ontwikkelt het zich. Er komen hele andere krachten bij kijken. Ja. Het is veel meer show. Het is, ja, dat is deze tijd. En ik geniet altijd gewoon van het voetbal. Ja. Ik ben niet zo kritisch iemand. Of ik heb ook geen mening over van iemand. Weet je. Er wordt te veel altijd naar de voetballer gekeken in plaats van het geheel. Het totaalpakket. Weet je, en we zijn alleen maar op spelers aan het afgeven. Ja. Ik heb sommige programma's dat ik denk, ja, gaat het nou over het voetbal of gaat het nou iemand zich gedraagt? Ja. Vroeger waren ze net zo gek. Ja. Er zit er eentje, wel gekker nog. Er zit er eentje elke week verkondigen dat iedereen gek is. Maar hij was zelf de grootste gek van de Gijp. Ja, ja. Weet je, en hij lacht het allemaal zelf weg. Maar als hij in deze tijd had gevoetbald, had hij nog gekker geweest dan wat er allemaal rondloopt. Dus ja, is dat niet ook een beetje het showtje wat ze opvoeren? Ja, maar het geeft wel een beetje een soort van stigma. Ja. En je zet toch mensen zo weg. En het is ook allemaal grappig hoor. Want je zegt, het is ook gewoon een show. En ik vind het ook leuk hoor. Ik vind Van der Gijp echt geweldig om naar te kijken. Maar ik bedoel, het is meer wat hij allemaal heeft gedaan in zijn voetbalcarrière. Ja. Ik vind dat geweldig. Ja. Ik hou van die humor. We hebben vroeger natuurlijk ook die voetbalhumor gehad. Maar tegenwoordig is het anders. Dus daarom zeg ik ook, als je het in perspectief gaat. Weet je, elke tijd heeft zo zijn charmes. En daarom zeg ik ook, ik ben niet iemand die daar heel kritisch naar kijkt. Of iemand, nee, ik vind het leuk. En ik laat iedereen lekker in zijn waarde. Ja. Dus ik heb eigenlijk helemaal niet zo'n mening. En ik moet je ook eerlijk vertellen, ik ben niet echt een onwijs voetbalkijker. Nee. Een paar wedstrijden vind ik leuk, Champions League of wat dan ook. Maar ik ben niet dat ik per se een wedstrijd moet kijken. Hey, vond je dit nou een leuke, toffe video? Smash even op die duim en abonneer op mijn YouTube kanaal. Tot de volgende!